Het wie wordt wel een noffelijke dag. De zinnen er er terug bij en nog prima temperatuur. En hebben we simmertemperaturen zodra als we boven die 20 of om die 20 graden heen zitten. Ja, een warme dag spreken we van als we toen 20 rond 24 graden hebben. Tegen warm van 24 rond 30 en 30 of hoger tropisch. We zullen het alleen nog wat zien komen deze simmer. Joen en vannacht. We hebben eerst nog flinke droge perioden, flinke opklaringstemperaturen. Vannacht zat tussen de 12 en de 16 graden de hoogste temperaturen op de eiland. Maar letter vannacht ik alweer een paar buien. En de wind die komt uit het zuiden en het zuidwesten bij en die is matig of zwak. Zetten we terug naar morgen, dan komen we morgen waar type zin met buien, kans op tonger. Ik wil weer eens even wat zinnen. En de temperaturen morgen, ik denk zat tussen de, zeg maar, 20 en 22 of 23 graden. De hegere temperaturen toch wel in het oosten en het zuidoosten. Ja, de wind matig en krachtig, onhellend uit het zuiden en het zuidwesten waait. Krijgt 4 van 6 hield voor het kustgebied, watergebied en voor boven de IJsselmar. En dus een waarschuwing voor de watersporter. Dan zeggen we vooruit, dan komen we dat weekendje in. Sneeuw nog een bui of een buiken, zijn 21 graden, een gewone simmertemperatuur, een warme dag. Een warme dag op Snijn, maar droeg waar, maar flink wat zinnen. Een warme dag op Manje, maar zijn 21 graden, ik alweer droeg waar en zinnen. De wind gaat daar gewoon om naar het westen. En we moeten morgen maar weer even in het simmerwaarsje.